Goedjes. Kom. Wie gaat eerst? Hier of niet? Kom. Mira, Nicky. Kom maar. Net zo, Loeke. Nou, kom maar. En Douwe moest dus ik nog met zien letten? Ja. Waar moeten we heen dan? Naar achter. Oké, nou geef hem maar die mij. Hoe heette de geiten? Nou, die Grutte, dat is Mira en die Lietse, dat is Nicky. En hoe lang heeft ze al? Die Grutte die heb ik in de zomervakantie in 2010 gekregen. En die Lietse die is dit hier in januari geboren. En toen toch, nou wil ik wel een lietsgeit zien. Ja, ik vond eigenlijk wel dat het wel cool want ja, de mem dat wie een ervaren mem. Dus toen dacht ik, nou dat zal ik wel een ervaren mem wezen. Dus. En wat heeft toen regeld? Nou, maar mijn buurman, die heeft 3 geiten en 2 bokken. En ja, die oudste bok van hun die is een bij ons gegooid. Dus alleen nog die krijgt ietsjes lietser als die van ons, maar het heeft wel lukt. Maar de heeft zelf even beregeld dat de bok erbij kwam. Ja. En wat vond hij de mem ervan? Nou, die vond ik eigenlijk wel best. Meestal jou ik ze wat heer en aan jou en dan soms een beetje gas en ja, wat keul en wat biks. Nou, een beetje, soms een appeltje als cadeautje voor een op snijn. Dus dat vinden ze dan wel heel erg lekker. En deze snijn hebben ze wat extra's gekregen, want die Grutte die is 12 en lekker eten. Als wij jongens altijd heersjuggen, dan zeggen wij wel, hey, daar is Mira op televisie. Dat zijn we in het begin toen we Mira kreeg hier. Nou, en nou we die echt in heer. Ja. Maar dat vind ik wel heel leuk. Hier werk je. Hier is een parkeerplaatsje en daar is mijn loodske en daar is de kuilbult. En hier is ik nog een groot parkeerplaats en daarachter is nog wat loon. Daar is het er maar druk mee, Douwe. Ja. Was zelf letterlijk boer worden. Ja. Want wat vies jij mooi, jongen? Nou, anders heb ik niks te doen. Goeie. Goeie. Wat ben je aan dan? Ik leuk tanken. Het heeft een mooi autootje. Ja, mooi hè? Ja. Heb je hem zelf gepimpt? Ja, dat heeft mijn vriend van me die. Ja. Ja. Maar het is zo Johan maar een beetje roze. Ja. Ik vond dat wel zeker roze stoelhoezen. Maar een die weerbeestje erop.
En is dan ik een naam voor de auto? Nee. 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 Pinky of zo? Nee. Ik gewoon hij. Hij. Ja, ja, de hij. Gewoon. Is een homo. Ja. Zij iets? Ja, oké. Ja. Ja, dan Handje mijn, achterin. ja, dan mijn zwaantje. Oké. Douwe Dirk. Douwe Dirk. Ja. Echt hier? Ja. Maar hij ziet er net echt uit als een Douwe Dirk. Nee, hè? Nee. Ja, mijn vriend die had net van Nederlandse naam of buitenlandse naam, dus dan waren het Friese namen. Oké. Want en waar kom je over? Ik kom- Oorspronkelijk? Oorspronkelijk kom ik van Sri Lanka. Ja. Hoe lang ben je dan hier in Friesland? Al 28 jaar. Zo. Dus ik ben hier als Lietse poppenkam. Dat, Ja, precies. ja, zo, ik ben nog een week oud. Dat, ja, ik weet net beter. Nee. Dat, Nee, precies. nee. Sorry, maar Jurgen, je moet te wachten, hè? Je dat kennen, hè? Oh ja. Kun je even vooruit reden? Ja, Ja. ik moet even op het velden, dat ook net. Te laat. Ja. Wat zijn jou? Dik, grapje.